Auto's die niet 1, 2, 3 in een hokje te stoppen zijn en juist daardoor extra tot de verbeelding spreken. Culthelden dus. De jaren 90 zaten er vol mee en dit zijn wat ons betreft de 7 grootste. Een Mercedes-Benz W124 die bij Porsche gebouwd werd, voorzien was van een 326 pk sterke V8, maar die je zonder problemen voor een gemiddelde taxi aan zou kunnen zien. Tot je de verbrede spatschermen ziet, het subtiele logootje op de kofferdeksel spot of verrast wordt door de manier waarop deze ogenschijnlijk ingetogen sedan wegsprint bij het verkeerslicht. Die unieke combinatie maakt van de Mercedes 500e een ware parel. Zou je een verzameling van opmerkelijke 90's auto's willen aanleggen, dan mag deze Uber E-klasse absoluut niet ontbreken. Jaren van rijping leiden tot de meest brute Lancia Delta Integrale aller tijden, de 16V Evo 2. Met 215 pk vormde dit het absolute hoogtepunt van de straatversies die gemaakt zijn van de vierwiel aangedreven Delta's die furoren maakten in de rallysport. In 1993 kwam hij op de markt en na 2481 exemplaren was het in 1994 alweer over en uit. De prijzen voor dergelijke zeldzame Evo's gaan nu al ruim over de 50 mil. Tja, je bent een cultheld of je bent het niet. Zelden had een straatauto een grotere spoiler dan de Ford Escort RS Cosworth, al kon je de uitgebouwde Escort later ook zonder de vleugel achterop bestellen. Feitelijk is dit trouwens helemaal geen Escort, maar was de uitgeklopte koets van die hatchback op het onderstel van een Sierra RS Cosworth geschroefd. Voor homologatie in de rallysport was het nodig dat er 2500 stuks gemaakt werden en die liepen allemaal bij Karman in Osnabrück van de band. Daarna ging de productie nog wel verder, al maakte een kleinere turbo het 227 pk sterke kanon wel een stukje geciviliseerder. Vol brullend door naar straatrallykanon nummer 3, de Subaru Impreza GT Turbo. Nadat eerst de Legacy het merk al op de kaart zette in de rallysport, nam de Impreza het stokje over. Legendarisch is de 555 uit 1997, vernoemd naar de door een tabaksmerk gesponsorde rallyversie. Door hem te leveren met simpele stoffen stoelen kostte de 555 nog geen 50.000 gulden en dat was een extreem goede deal voor zo'n monster met 211 pk en vierwielaandrijving. Tja, dat waren nog eens tijden. Net als de Mercedes 500e werd ook deze Audi RS2 bij Porsche gemaakt. Als eerste RS is het de stamvader van al die supersnelle stationcars van Audi's Quattro GmbH. Als basis diende de Audi 80 S2 Avant en hoewel die al behoorlijk vlot was, pepte Audi de vijfcilinder op tot 315 pk en leverde Porsche de remmen en de wielen, net als de buitenspiegels trouwens. Een goed geconserveerd exemplaar, het liefst in Nogaro blauw natuurlijk, kost je zomaar 60.000 euro. Nog zo'n kleurrijke 90's stationcar komt van Volvo. De allersnelste 850 was ook als sedan leverbaar, maar zeker als estate maakte de T5R snel furoren. Zeg cream yellow en hele volkstammen roepen Volvo 850. De bijzondere vlaaggele lak en de grote wielen gaven de 240 pk sterke baksteen een look die je nooit van Volvo zou verwachten. Een nieuwe schare fans was geboren en 20 jaar later heeft de 850 T5R een absolute cultstatus. En terecht! Niemand minder dan Ayrton Senna bemoeide zich als fabriekscoureur met de ontwikkeling van Honda's supersportwagen die in 1990 op de markt kwam. Alleen al daarom is de NSX een legende. Op papier kwam de V6 VTEC motor niet verder dan 280 pk, dat hadden de Japanners nou eenmaal afgesproken in de zogenoemde Gentleman's Agreement, maar in de praktijk was de auto wel degelijk sterker. Het feest der NSX duurde maar liefst 15 jaar. Gelukkig kunnen we tegenwoordig genieten van zijn high-tech opvolger, al is het zeer de vraag of de nieuwe NSX ook een dergelijke plek in ons collectieve geheugen zal krijgen. Wat een gaaf decennium waren die 90's toch. En er is nog veel meer te vertellen, daarom gaan we morgen door met nog een aflevering van de 7. Dan zetten we de 7 zonnigste roadsters uit de jaren 90 op een rijtje. En voor wie helemaal geen genoeg kan krijgen van de 90's, ligt er nu een speciale thema-autoweek in de winkels. Die wil je niet missen!